Ook even weer naar een heel oorgenre daar. Want de volgende artiest die er opgebouwd wordt is Sequence. En ik wil heel graag Angeline hier even voor hebben. Van Sequence. Angeline, Sequence, je bent mij zien beiden. En je bent al best wel lang mij zien beiden. Sinds wanneer maakt je muziek mij zien beiden? We maken sinds 2013 muziek, mijn man. Dat is nou saai zie je. En je bent een bielkoor. Je bent net alleen een muzikaal, maar ik privé ben je een bielkoor. Ja, we zijn heel close, hè? Dat kan je wel stellen, ja. En helpt dat je bij het schreeuwen van de muziek? Ja, want we hebben soms zo'n één wordt genoeg. En dan moet de oren wat. Heel kwartverske dan natuurlijk, hè? Dat maar één wordt is. Ja, dat is wel zo. En, maar het gaat wel wat makkelijker. We weten wat een man in de kap komt speelt en dan. En hoe werkt het dat dan? Want is de tekst er eerst of is eerst de muziek er? Nou, in principe is we er altijd bezig met muziekjes en riddeltjes. Wie begint dus op een gitaar, hè? Ja. En ik haal altijd wel wat teksten in de hollen. Maar in principe maak ik mijn tekst op Wiegerse muziek. Dus die eigenlijk inspireert, zien gitaarklank inspireert die tot het schreeuwen van de tekst. En hoe ken ik je stijl het best omschreeuwen? Moeilijk. Moeilijk. Het is heel veel. Een beetje combinatie jazz, soul, ja, een mix van alles. Een lekker relaxte mix. Dat klinkt wel als een heel gevoelig en invielend stukje muziek. Want het versje wat je nou speelt in hier Do Bist Vrij. Kun je eens een beetje vertellen waar dat wij komt? Het komt bij omdat ik een documentaire op televisie zoen ga. En er ben wel meer. Maar op dat sta je rekken mee dat. En weet je die documentaire hoe? Dat ging over Loverboys. Loverboys. Dus het is wel een zwier thema, zeg maar, wat je erin zit. Dat kun je wel stellen, ja. Maar de titel is heel vrij. Do Bist Vrij. Dus het is wel een versje met een positieve drive. Absoluut. Het gaat wel uit van het positieve. Raar gebeuren, maar uiteindelijk mag het toch weer positief en verder gaan. Ja. Ik ben heel benieuwd. En ik zei, kijk al, dit is weer een heel oor genre, dus we gingen genieten van Sequence met Do Bist Vrij. Nog iedere tijd in een mond. Het hartstuk sluit dat in stond. Net meer feesten onder het rode lampje. Het zuster verdwijnt, het uitzicht verschijnt. Briljant van kaas doorwoen en het vlecht woont. Neem een koer in kan te vielen. Dagsmoedig koesting meet jouw bielen. Hast en hij inspiratie, hoe is compleet een transformatie. Zie je dat ze roep in die koko. Hij links de flinter uit. Zuidenier, dat is zijn vrouw, maar de mooie kind, dat is vrij. Het dagenlicht schijnt een blink op hij. Alweer hinnen in een mond. De klok gaat heel wat over on. In schip mij dregens is ontvergeen. Het masker verdwijnt. Het klimke verschijnt. Lavervjouwen blik toch te besteen. Elke dag is weer een stap vooruit. Elke dag weer geen voluit. Volgens net meer in groene lezen.
hebben dan mooie kind, maar dat is vrij. Het Senegal tjoent een blink op wij. Dank u wel. Sequence, do bist vrij. Mooi. En we zijn dat meteen heel nieuwsgierig wat er boven met van voren wordt. Dus jury, lid machine. Jazzy, nou dat zei de zelf ook al. Mooie dynamiek, origineel. Mooi vol stemlood, prachtige gitaarsound, lekkere swing, prachtige sound, heel sterk, boeiend, pakkend, bijzondere tekst. Prachtig duo. En het publiek is het daarmee eens, dus dat is een heel mooi compliment. Ja, dus ik denk dat dit een heel mooi resultaat is. Volop plezier achter de schermen en wij gaan verder en dan zien we dadelijk hoe het eindigt. Ik zei correct al bij de inleiding dat we hier net alleen maar finalisten hebben. We hebben een peer